ben Mansterr en welkom terug bij de Witcher 3 Wild Hunt. Daar zijn we weer. De vorige keer hebben we heel veel meegemaakt met Moorkvark en Jennifer en de rest. Hele goede episode, vond ik zelf. En we gaan lekker verder. Wij spelen nu als Siri, die trap, dus raar. Wij spelen nu als Siri. En wij horen dit verhaal van een man die Jennifer ondertussen aan het terug aan het brengen is van de dood. Heel naar allemaal. Maar goed. We gaan gewoon lekker door. We volgen Astrid. Not like that. Keep your elbow up, or your arrow will go astray. I know, but my arm hurts. Good. Means your muscles are working. And mind the string don't catch on your nose. Ah, I know. Serie hè, met een mooie laarzen. Schitterend. En we gaan even naar de sauna. All right. In you go and get out of those rags. All of them? I should think so. Nou. Ja, maar... gaat ze dan zo leuk naar me kijken? Moet luisteren, Ja. Oh, hier, wacht. Oh, wacht, hier, de changing room. Daar moet ik even in. Juist. Nou, go to sauna. Nou, dat wordt weer een hele hoop jullie zoofjes denk ik weer implementeren. Oh, dat valt er wel mee. Zo, hup. Finally. I was so worried you'd... Ach, Mom, you always worry. Everything's fine, ain't it? Yes, it's fine. Good. That's good. What's on your thigh, child? That a bruise? This? No. It's a tattoo. So it is. A red rose. It mean anything? It's a souvenir of someone special who's dead now. I picture it already. You were promised to a handsome lad. He gave you a red rose before sailing off, but the cruel sea swallowed him. Close. Child. Those bards have stuffed your head with their foolish romances. Here we are gabbing away. Steam's gone. Gotta douse the coals. Say, back home, have you got saunas too? I'd rather not talk about myself. Why's that? Someone might come looking for me. I wouldn't want to cause you any trouble. It's too late for Scal. What? He's head over heels for you, girl. Sat at your bedside all the day, staring like he was painted by a master. Astrid, I asked you not to tell her. Oops. Well, now the milk's spilt. Do you fancy Scal? Hoos? Kan ik dit gaan zeggen? Ja, maar ik weet het niet. Even. Ja, verdorie, wat moet ik hier nou op zeggen? Zal ik het gewoon zeggen? Voor de gein? Nou, weet je waarom niet. To be honest, I prefer women. Aye. Now I see. The scald sings true. Love bears many guises. Listen, it's lovely sitting here with you, but I really must go now. I understand.
Who'd want to stay in this hole? We're all related 3 times over and the air stinks of fish. I can't see how you're related to anyone here. No one in Lofferton groans and bitches quite like you do. Sit down and be quiet. Child, Sjal's certain to have readied the horses by now. But before you go, you ought to take a quick jump in the water. It'll do you good. I suppose. Why not? Head through the door and you'll see the pier. Be careful, it's slippery. Thank you once more. And once more, there's no need. God's bless your journey. Ja, dat Astrid dit heel awkward vond. Maar dat maakt niet uit. Moet je even hierin springen. Hupse plops. Cold. Wat een lekker watertje. Oh. Oh, naar beneden kijken. Oh, dit moet ik allemaal niet. Oh, editen. Dan moet ik ook nog even water drinken. Juist. Cheers. Oké. Nou, gaan we naar binnen. Hallo, dames. Ik wil even mijn kleren doorheen. Niet onderbroekje naar buiten. Oké, nou, ik heb helemaal kleren aan. Heel goed. Regards to your father. Zo. Heel goed. Ik wou zeggen, ik ga dashen, maar... mag niet. Stones are coming. Gotta go to your mom. Oh, you're here. The horses are ready. As am I. Shall we ride? Listen, I hope... My sister, she didn't talk any nonsense to you, did she? I'm sorry, but I can't bring myself to chat right now. Right. Besides, it's not important. I'll take Njord. You can ride Greyback. She's old, but she'll make the... Run for your lives! Oh You shit. stay here! I'll go and... I can look after myself. Ja, heel mooi serie, mooi zwaard. Oh, ze zijn er wel veel. Wel, Hunt Warrior. Ik heb ook geen speciale kracht hè, voor de rest. Woos. Ik ben gewoon heel snel. Ik vind het er wel altijd heel gaaf uitzien. Oh, oeh. Niet om. Hoppa. Oh. Woes, woes. Klopt met je gezeik. Er komen er nog meer joh. Try to defeat the warriors of the Wild Hunt. Ja, try staat er ook bij hè. Irritant. Oef. Hound of the Wild Hunt, die moet ook even dood. Roos. Juist, heel goed. Even hem op zijn sodomie te geven. Oh. Niet doen. Hoppa. Hier schopt hij me weer, die bastard. Hop, hop, hop. Hoppa. Ik kan ze wel looten. Er is er weer een nog. Maar ik denk dat het ook van alles achter me verschijnt. Ja. Bastards. Hier, 2 met z'n tweeën. Auw.
Ja, dit is vrij lastig natuurlijk. Als we met z'n tweeën zo. Niet aan het doen zijn. Bleh. Oké. Dus wat moet ik doen? Get on a horse. Juist. Oh, daar komen ze. Oh, waar is die horse? Oh, die is daar. What was that? The wild hunt. Ragnarok? The world's end? No, not yet. But I must go. They're here for me. Get on the horse. I'll show you the way to the rock. You should stay. See to Astrid, your mum. Afterwards. Once I'm sure you'll make it. Let's go. Oké. Watch out! Right, silly! Don't look back! Oké, doorgaan. Zo, oh, dan komen die paarden achter me aan natuurlijk. Faster! Faster! They're catching up! Och nee toch? Oh, hond. Of ding. Oh, kijk nou hoe mooi. Ja, ga ik weer zeggen hoe mooi het hier is. Oh. Oh, dat paard zijn stamina. Bul. Even rustig, even rustig, even rustig, even rustig. En... Go. Nou. Dit is niet sprinten, jongen. Kom op. Oh. What? Nou, als Siri wou me nog helpen. Maar hij is helemaal niet gevlucht van de Wild Hunt, joh. Deze arme man. What became of that creature? Where is he? What? Saw him and stone on, but he sold him. To whom? De Bloody Baron. Don't know. Begone. Tell them. Clear my name. Begone, I say. Oh shit.
Yen, are you all right? I'm fine now. The spell. Imagine putting wriggling cockroaches in your mouth, or swimming in manure. That's more or less how it felt. What happened to the garden? It died. Like I said, the spell, it requires a great deal of energy. You knew it would end like this, didn't you? Didn't consider it worth mentioning? No, I knew you'd protest. Your sense of decency is charming, but it does get in the way sometimes. Yen, let's get out of here. Now. You needn't ask me twice. The garden! Our garden! How could you? We helped! And you! Inconceivable! Now. Don't you dare try to calm me! We've every right to be furious! Furious! And you will pay for this. I'm sorry. Is that all? Will you say nothing else? Nothing that would help. I shall make sure all Skellige hears what you did here. Wait. I did this. I alone. Geralt tried to stop me. I refused to listen. I might have known. They warned me about you. Sorceresses. None shall open their door to you. None shall feed your hunger, and none shall tend to your wounds. Yen, you didn't have to do that. But I wanted to. I'd rather not talk about it. We must focus on what Skal told us. Key to finding Ciri is that ugly thing Skjall saw on the beach. That's what I think. You know, I saw something, or someone who looked just like that. Where? In Velen, at a castle until recently ruled by a self-proclaimed baron, now controlled by his right-hand man, Sergeant Ardle. You must go and get the creature. I don't know, buy him, kidnap him. The thing's clearly cursed. Its mind is a jumble. Can't have anything resembling a normal conversation with it. Grumbling won't get us anywhere. All will be well. A curse, please. Nothing a sorceress and a witcher couldn't handle. Now, tell me, do you... No, never mind. You were gonna ask me something. What was it? Tell me, do you think... Is there a chance that thing might be Ciri? That, well... She's been transformed by some curse? Don't even want to think about it. Geralt, we must. Might be. From what I know, she was looking to cure a powerful curse while in Novigrad. But I'll lose it if I try to deal with that possibility now. We have to do what we can. See what happens. Oh, dat zou natuurlijk ook kunnen. Didn't learn much. Though we can be sure Ciri's not in Skellige anymore. Not in Velen or Novigrad either. She's disappeared. Again. Perhaps we should re-examine what we've learned. We might have missed a clue that would push us forward. Certainly hope that's the case. Makes me wonder what she's gotten herself into. Can't even begin to imagine. But we will pull her out of it. Safe and sound. That I promise you. Ciri's trail in Skellige. We followed it, exhausted the possibilities. Might be time to go back to the continent. Before you do, there's one thing. It's important. What's that? Let's meet in Larvik, at the Warriors' Hall. We'll speak there. Can we do this later? Sorry, need to take care of something. Well, if you must, you must. I shall wait for you in Larvik for a time. If you don't make it, we'll meet in Vizima. After all, we do owe the Emperor a report. Ciri's our concern, ours alone. Perhaps. But that is not what we agreed with Emir. We must see him.
If we gotta, we gotta. So be it. We'd never have known Ciri had returned if not for Emma and his agents. We owe him this. See you, Yen. Take care of yourself. Wait. This matter in Larvik. It really is important to me. I'd appreciate it if you didn't tarry. Juist. Oké. Wij, even kijken hoor. Ja, dit. The Last Wish. Dat gaan we natuurlijk ook doen. Maar eerst in Wolf's Clothing. We gaan eens even... Ja. We gaan eens even die quest volgen. Dat is natuurlijk met onze grote vriend... Nee. Ik wil helemaal die quest niet trekken. Ik wil... Wolf's Clothing. Zo. Maar probeer die curse te liften van onze grote vriend... hoe heet hij nou ook weer? Nou, die gecurste weerwolf. We gaan die cursus even liften. Mysterious Passenger? Wat is dat voor quest? Ja, het is gewoon deze. Talk to Nia about the curse. Oké. Dat gaan we dan eerst even doen. Helemaal offroad. Ah, hoewel, we kunnen ook nog steeds even die sleutel vinden. Zullen we dat anders eerst even doen? We gaan eerst even die sleutel vinden. Find the key Morvark mentioned. Morvark, dat was de naam. Gaan we dat eerst even zoeken. We zullen misschien al ondertussen tegenkomen daarvoor, maar... Oh. Go. Nou, goed. Nu een zwemtochtje gemaakt. Maar ik moet gewoon in die rol bij hem wezen. Moet hem weer verslaan. Hé hey, jongens. Goeiedag hoor. Oh, we zijn toevallig al bij hem. Kunnen we even over die dingen praten? Over die... You're you dimwit! Drop one more and I'll keelhaul you! Got a minute? Prepare my boat, can't you see? Nilfgaardian dogs were the hunter's son. Got bigger game in mind. Morkvarg. Ah, so them's your apples. Alright, ask away. In praise of Freya. You were there when Morkvarg raided the garden. Heard you alone survived. True. I managed to flee. Great Mother was looking out for me that day. But she didn't give a lick about the priestesses. Apparently. Morkvarg had them bound, then slit their throats like horses for the sacrifice. And he laughed. Understand? He laughed. But Archpriestess Ulva cursed him with her dying breath. You are beastly now, remain so forevermore. Ah, saintly woman. Didn't help the priestesses. Why not? How could I? Alone against a dozen raiders that... Why are you staring? Just wondering. You people, obsessed with honor, courage, and so on. But you just cut and run? Strange. I ain't proud of it. Since that day, I've been seeking a worthy death at sea. Seems the goddess, she's not seen fit to summon me. Yet.
What happened to Morkvarg? Hard to believe, but fur rose through his skin, and his mug stretched forth into a muzzle like a dog's or a wolf's. He howled, long and grieving, then lunged at his men. They tried to run, but he was fast as lightning. As he killed them, clamped his jaws round their throats, they turned to ash, just like that. Ash that seeped from twixt his fangs. Not good. Curse must be complex, multi-leveled. Such is the Great Mother's power. Ja, maar dit weten wij al, Geld. Thanks for your help. Goddess, guide your sword. Friends we show heart, foes we show our axe. Dan gaan wij nu gewoon die sleutel zoeken die Morkvark zei van, hey, moet je vinden. Ik bedoel, het was natuurlijk geen goed persoon, Morkvark. Maar ik denk wel dat hij ervan geleerd heeft. Ik bedoel, als je hem zo zag, dat was gewoon, ja. Dat was gewoon een beetje zielig. Nou, daar zijn we weer. Hoppa. Goed. Ga plezier doen. Au. Misschien moet ik even mediteren. Zo. Hoppa. Heel goed. Goed, gaan we eens even kijken. Hoppa. Hier ligt onze oude vriend. Wat heeft hij eigenlijk nog bij zich? Longsword diagram. Goed. De sleutel. Moeten we aan vinden. Maar dat is waarschijnlijk in zijn grot. Wat ik dus al denk. Waar hij zelf nu ook weer is. Dat vindt hij niet zo grappig. Ons zien. Daar is hij, daar is hij, daar is hij. Heel zachtjes, heel zachtjes. Oh, hij heeft het al door voor mij. Yep. Maar ik wil niet tegen jou vechten, Morkvark. Oeh. Zo. Here we... Farewell. See you soon. Ja. Goed, gaan we hier eens even searchen. Hier is zijn poppetje, zijn dingetje. Maar hier... wacht even. Ja, juist, ik kijk er nu naar. Het moet hier binnen zijn. Oh, wat is dit? Draft from below. A cave. Oké. Ik wil hem nog even looten trouwens. Ik heb er wel loot van, weet je. Oké, een cave. Oh, dat is een gat natuurlijk hier. Tenminste. Ja, we hebben natuurlijk die ene grot. Dat is deze, hè? Ja. Daar kunnen we eens even kijken. Grote, dikke kans dat hier natuurlijk ook... Ja, kijk eens. Hier hebben we wat bloed. Ja, dat is defensive bloed. Die vent die ligt er niet meer. Maar hier, ja, kijk eens.
Key to Freya's garden. One of Freya's priestesses. No signs of violence. Must have died of hunger a while ago. Must have hid here when Morkvarg raided the garden. A key could come in handy. Waited a long time for death to come. Morkvarg doesn't give up easily. Juist, unlocked. Deze deur. Deze deuren kunnen nu ook open. Waarschijnlijk. Deze niet. Deze ook niet. Oké. Lastig. Oh, ik ben gewoon weer dom bezig hoor, dat kan ook. Oh, wat erg. Oh, beste mensen. Er is dus een heel soort puzzelsysteempje. Ik zie dat heel veel mensen hier een beetje boos om werden. Dat dit geïmplementeerd is in de game en dat ze hier niet echt heel veel over vertellen. Oh. Ja, wat ik wou zeggen, wat doe je toch? Maar, schijnbaar is het goed dat ik hem niet heb gekild. Als in, finish hem. Kijk, want ik moet dus nu zorgen dat die omhoog staat. Dan gaat die dicht. En als het goed is... Ja, dat dus. Zag je dat? The floodgates open, but nothing's happening. Zie je dat? Kijk. Nu heb ik dus die daar opengemaakt. En zo komen wij... Ja, ik word gebeld. Ja, maar daar heb ik nu echt geen tijd voor. Dat gaat nu echt niet. Dat gaat nu echt niet. Dat gaat nu echt niet. Ik... Ja, fijn. Oké, heel goed. Ja, gemiste oproep. Ja, zo. Dat doe ik straks wel. Maar nu ben ik hieronder. En nu zie ik dat ik kan diven. Kijk eens aan. Ja. Hoppa. En dan eindelijk hebben we het dan denk ik gevonden. Hier weer een hoop skeletons. Loot. Een padlock key. Kijk eens aan. Bones fell through the crevice years ago. Hebben we hier nog wat? Ja, dat zijn diezelfde bones. Oh, hier op de muur. Oh. Oh, door de crevice. Ja, hier zo dus. Oké. Lock de chapter house door. Nou, dan gaan we dus nu eens even doen. Zo. Nou. Dat ik zelf waarschijnlijk niet echt op... ja. Was ik zelf misschien niet opgekomen op dit. Misschien na een uur of zo dat ik aan die hendels heb lippen. Dat zou ik daaraan lopen trekken. Maar. Nou ja, goed, dat maakt ook niet uit. We hebben het nu gedaan. We hebben die sleutel. Ik denk niet dat dat dezelfde sleutel is voor deze. Oh, dat kijk eens aan, jawel. Keurig. En dat gaat om dit huisje. Nee, dat is niet waar. Dat andere huisje. Wacht even. Het zit aan die andere kant. Maar voor mij kan ik juist. Kan ik alles openmaken, weet je? Ik weet niet wat dit is. Wat is dit? Ze zijn grot, juist. Maar wij moeten even hier naar boven. Zo. Springen, huppatee. En dit huisje. Kijk. Nou. Eens kijken. Wat hebben we hier? Morvax Journal.
Kijk eens aan. Dat is een flinke journal. Maar wel interessant, denk ik. Dag 24. Joestar the Wise has proven unworthy of his moniker. He paid me not to attack his village and then pleased at his own cleverness called off the watch. Never had easier work in my life. We slit the men's throat in their sleep and plowed the woman till dawn. Not much loot, but primo entertainment. Day 26. When we were sailing from Reinveg, we heard owls hooing. An ill omen, so I ordered us to turn back to shore. Puck laughed, and how I'm supposed to be so brave, yet I'm afeard of the gods. I tossed him overboard with a knife between his ribs, but I could tell I'd lost a bit of respect in the lad's eyes. We'll have to do something to prove I've still got the biggest prick on. I've still got the biggest prick on board. Keep them from getting in any stupid ideas. Day 33. Our visit to Hindersfjall was a success. Priestess is dead, monument smashed, holy tombs burned, meat barrels drained. We divided up and we dived up the silver. I took the votives, took the basins and the spoons. Ja. Oké. Nou, het is inderdaad niet een lievertje geweest. Het is geen lievertje geweest. Hier is nog een boek. Ja. Maar, we hebben hier nog een deurtje. Daarin hebben wij het een en het ander. Wat ik nou eigenlijk? Oh, nou goed. We gaan eens even terug naar die ene vent, zie ik. Waarom die tegen ons heeft gelogen. Die gaat zeer doen. Oh, veel mee. Oh, roach. Kom even dichterbij, even deze kant op, kom. Ik zie dat het niet goed met hem gaat. Juist, dat is beter. Hey, Roach! We gaan even hier naartoe. Oh, helemaal off-road. Zo. Hier wezen, hè? We moeten hier beneden wezen. Ja, Roach op duur. Loop ik wel even alleen. Zo. Oké. Greetings. Praise Freya. Liar. What? I swear it on the great mother's tits. Cut the act. Don't buy your piety one bit. You were one of Morkvarg's men. Ah, yes. Well. Sharp yarn. Didn't see one thing though. Lads here around me, they're mine. Armed to the teeth to the man. Let me introduce you. I'm no knight errant. I'm a witcher. Didn't come here to bring you to justice. Digging up the past? What's that for? Need to know what actually happened in the garden. Gonna lift Morkvarg's curse. Why would you bloody do that? Our son should suffer till Ragnarok, the day after actually. Might surprise you, but I couldn't care less what a lying murderer has to say. Compared to Morkvarg, I'm a ploughing saint. I've raided often and cruelly, killed women, children, whatever my axe happened to hit. But priestesses, it was too much, even for me. When
When it was over and Morkvarg was drinking with the rest, I took this out. Wolf-fang pendant, covered in runes. I got it from my da, who was godeye of our village. Told me that anyone I cut with a fang would suffer a fate worse than death. Spoke true, it seems. Your pop-pop mentioned how to reverse this? Victim needs to get the fang is all. But I'll not give it to you. That whoreson should suffer. Listen, the priestesses, they really long to get their garden back. And as I see it, you owe them, don't you think? All right, take it. But it don't come free. Want one thing in return. Won't tell anyone about your past, give you my word. Not that. If you do, I'll just find you and kill you. Once Morkvarg's human again, you can't let him leave. No matter what. Waarom niet? Ja, het is een grote bastard, maar... Lastig. Verder zit je weer voor zo'n lastige situatie. Kijk, die arme man die suffert wel heel erg. En dan zou je zeggen, ja, dat heeft hij verdiend. Dat is zo. Maar ja. Dus dan lift je de curse van hem. En vervolgens maak je hem dood. Nee, maar dat zie ik mezelf ook niet doen. Dus. En daar komen misschien wel hele grote consequenties van. Als je me begrijpt, want het is natuurlijk gewoon een grote murderer, hè, die man. Oh, daar heb ik nog steeds niet de sleutel van. Nou, oké. Oos. Even rustig aan, Demgeer. Wat doe je toch? Even mediteren. Nee, maar we gaan Morkvarg die fang geven. Dus we moeten hem eerst even besten. En dan geven we dat ding aan hem. Zo. Let's go. Moeten we even naar zijn grot. Ik denk dat hij daar gewoon is. Hops. Gaan we kijken hoe dit verhaal afloopt. Ik krijg zo meteen een keuze voor mijn kiezer gedouwd natuurlijk. Hier is die. Morkvarg. Kom maar. What? Lost your nerve? We gaan dit dus even eindigen, Morkvarg. Hoppa, kijk. Here we are again. You can't end this. Or release me. Here, put this on. I need no more fangs. Don't be a smartass, just do it. I'm free. Free! At last! Oh, where's the tavern? I can eat a broiled pig. No, a side of beef. Wash it down with a cask of ale. Then to sea. They forgot me, no doubt. Well, I'll fucking remind them with a bang. In Novigrad, everywhere. I'm back! Huh. Ja. Ja. Dat gaan we dus... Ja. Dat gaan we dus ook weer niet doen, hè, jongen. Sorry, can't let that happen. Then why'd you bloody free me? To kill you, once and for all. Nou, dat wou ik ook nog niet per se doen, maar...
earned it, Witcher. Oh, come on. We gaan hem natuurlijk niet weer iedereen laten doodmaken. Ik bedoel, ik had misschien wel gedacht dat hij veranderd zou zijn, maar helaas. Hij heeft er niet van geleerd dus. Nou, hou eens op met blokken, man. Hier, zo. Oeh. Ja, sorry Morgvark. Ik had het liever niet willen doen, maar... Ja, dat vind ik ook weer na, maar ik bedoel hem laten gaan, dat had grote consequenties met zich meegebracht, denk ik. Die Bas, die moet ook niet gaan zeggen van, moet je luisteren, ik ga weer door. Met bastig doen. Nee, dat moet je, nee. Nee, dan ben je natuurlijk ook wel een beetje stom, hè, als je dat allemaal zegt. Want zo, we gaan weer terug op zee, we gaan weer iedereen openmaken. Nee, dat... Nee, dat gaan we even niet doen. We gaan in ieder geval onze reward ophalen. Hoos. Nou goed, huppatee. Ja. Die brug vindt het ook niet zo leuk, hè, die brug. Oh. Krijgen we nou? Stay with us one more week, Creasy. You who grant us love, hatred, but you're yet too weak to embark on a journey. Thank you. Greetings. What may I help you with this time? Morkvarg, got a few more questions. I've come for my reward. But can you be sure that... Morkvarg's gone, for good. Guaranteed, or you'll get your coin back. I shall hold you to that, Witcher. Oké. You who grant us love, hatred and strength. Dat was hem. Was ook nog quest completed? Nee. Waarom niet? In Wolf's Clothing. Nou, we zijn in ieder geval... Oh, goed. Wat heb jij, joh? Why does the goddess bring you here? Brought myself here, seems to me. You do not worship Freya. No, but I respect those that do, including her priestesses. This does you credit, but is meaningless as well. For Freya rewards and punishes those of other faiths and infidels as she does her own. Worship her and it will help, though it will settle nothing. What do you need? Tell me something about this temple, could you? It happened once that Freya lost her favorite white cat. She scoured the Isles and finally found him here. Freya's heart filled with joy, and she blessed this place. A temple was then established here. Didn't know Freya was into cats. Your ignorance speaks poorly of you. The white cat is the goddess's sacred animal and has deep symbolic significance. This temple is for those who seek Freya's help in finding what they desperately seek. Perhaps even you shall experience her grace. Scorn her not. Or have you friends so powerful that you can afford to spurn divine aid? Mind if I have a look at your wares? Nou, dat deed je al, mijlen. Ja. Ik heb wel een hoop werewolf muziek gezien, hè? Ja. En werewolf salvia. Lekker spijksel. Zit. Hm. Goed. Tot ziens. Farewell. Grant us love, hatred and strength. Maar kan je ook wat voor mij maken? To the Temple of Freya. Ik zie dat jij ook nog een ander tapje hebt.
ik kan niks maken, daar niet van, maar... Ja, nou ja, dit, maar ja. Goed. In ieder geval, tot ziens. Farewell. En beste mensen, voor jullie ook. Ik ga er een punt achter zetten. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Ja, dat mag niet, hè? Nee, dat mag niet. Goed, duimpje als je het leuk vond. Abonneer even. En dan zie ik jullie doorgaan de volgende keer weer terug. Tot de volgende keer. Dag hoor.